Wat is de weerde van vriendschap? Grutte holen hebben we daar een uittocht. Gewoon dit je vermijdje kennen misschien? Of leidt het doch dieper? Wat nou als het net een mooie tijd is? Er binnen tijden dat het leven oors rint als dat je tinken. Tijdens COVID wie je elke nien op hemzelf onwiest. Dochs moeten wij meesten vinden dat wij u's lijst met dieren kennen. Zullen we nou naar de tuin pakken? Ja, wist, vaardouw. Maar toch eens de door uit Sint-Wurg. Oors zitten we hier maar wat. Dat ken je familie wezen. Maar van Vardouw, Marit en Helene wie het gelukkig net het enigste. Deze vriendinnen hielden elkaar namelijk voor in deze tijd. En al konden ze net fysiek bij elkaar wezen, nou konden ze de meesten together praten over wat ze mij maken. De laatste lockdown wie voor de meeste mensen maar verschrikkelijk dreig. Voornamelijk voor de jongerijn. Doet tochten 1 op de 5 worden zo'n zelfmoord. Depressie en negativiteit kwamen ook een protte voor. Wat had de SLB'er op squalletje in Jim zijn? Ze zei dat ik een verslaving aan de telefoon en spultjes kregen hier. Ze zei dat ik een burn-out hie. Ja, ze zei me dat ik depressief ben. Ze had wel gelijk, maar ze begreep me net zoals Jim dat dogge. Het zou mooi wezen als er meer aandacht komen zou voor soks op squallen. Dat het net meer een taboe is. Troch te praten met mensen kun je toch zijn protten oplossen. Gelukkig kunnen wij elkaar op ziekje door de squallen dicht wie. Oors wie het echt net te dwan. Dus wat is de weerde van vriendschap? Je moet elkaar helpen om het geluk te vinden. Benam als het leventje zit. Dat hebben Marit, Helene en Vardouw nou wel ontdutsen.